Yo dames en heren, super tof dat je kijkt naar deze gloednieuwe video. Deze keer wat anders, ik ga even wat persoonlijker in op mijn gezondheid. Jullie weten best wel dat ik de afgelopen jaar veel deed streamen, eerst echt elke dag. En dat ik toen in één keer heel veel begon te switchen, tussen hoeveel ik streamde. Ik was in één keer heel vaak ziek, op mijn Instagram zag ik ook dat ik heel vaak ziek was. Ik was sneller vatbaar voor dingen. Ik had vaak ook gewoon last van stress, waardoor ik migraine, koppijn kreeg, allemaal zo'n dingen. Dat komt omdat ik al sinds begin vorig jaar, of ja, begin eind van vorig jaar zomer, dus in 2020, op het eind van de zomer, heb ik paniek- en angstaanvallen opgelopen. Natuurlijk niet door gamen of zo. Ik dacht, mensen hebben daar ook eens over gespeculeerd van, heb je dat door gamen? Nee. In het echte leven waren er een paar dingen gebeurd met mijn gezondheid, waardoor ik een paniekaanval heb gekregen. En sindsdien heb ik dat heel erg gehad. Ik heb daar nu ook hulp voor. Het gaat steeds beter. Ik begin ook steeds weer meer dingen te kunnen. Weet je wel, het is steeds meer weg aan het gaan. Maar ik wil gewoon even erbij aangeven. Excuses voor alle dingen die ik heb niet kunnen doen. Ik weet, ik zou heel veel 12 uur streams doen vanwege 75k. Vanwege 50k subs zou ik het doen. Alleen, het is gewoon niet gelukt. Mijn gezondheid heeft het gewoon niet toegelaten. Binnenkort, omdat het nu veel beter gaat, ga ik het wel weer proberen. Ik wil zo liefst mogelijk weer een 12 uur charity stream doen. Alleen, ik wil met deze video ook duidelijk maken. Boys, heb je problemen? Of is er iets? Ga daar ook hulp voor zoeken. Niet altijd alles alleen doen. Probeer ook met familie te praten, met vrienden. Je bent niet alleen. Ik heb eerst ook een tijdje alles alleen willen doen. Ik ging mezelf opzetten in mijn kamer. Ik durfde niks meer vanwege die paniek. Ik was altijd bang dat ik een paniekaanval kreeg, angstaanval. Alleen nu, ik begin er steeds meer mee te leven. Het gaat ook vanzelf weg. Je moet er gewoon hulp voor zoeken. En ik wou het gewoon even duidelijk maken dat ik hier wel echt heel erg mee struggle. Dat ik er nog steeds last van heb. Niet meer zo erg als eerst. Maar dat je weet ook dat er wel iets speelt. Dus sowieso voor alle mensen die dus ook zien dat ik vaker deed ademhappen op stream. Dat ik vaker zo ging doen de hele tijd. Ja, dat komt ook daardoor. Dat is hyperventileren. Dat heb ik daar dan naast ook nog eens bij gekregen. Maar hiermee wil ik gewoon duidelijk maken. Ja, ik heb iets waardoor ik gewoon wat meer vatbaar ben geweest. En wat vaker ziek ben geweest. Het is er nog steeds. Het is steeds minder aan het worden. Alleen hierdoor heb ik gewoon heel veel dingen niet kunnen doen voor jullie. Leuke dingen ook niet kunnen doen. Wanneer dit beter is, wil ik ook zoveel mogelijk dingen weer voor jullie gaan doen. Maar tot die tijd moet ik het hier even op laten. En wil ik jullie sowieso zeggen, bedankt voor jullie support in deze tijd. Het was een lastige tijd voor mij. Ik ga gewoon heel eerlijk zijn. En jullie hebben mij daar goed mee geholpen. Mijn vrienden ook, mijn familie ook. Dus sowieso dik shout naar jullie voor dat. En ik vond gewoon dat jullie het verdienen om te weten dat er wel wat speelt. En even een wat duidelijkere soort van uitlegje over. Nogmaals, heb je problemen? DM me. Wil je ergens over praten? DM me. DM vrienden. DM familieleden, ga gewoon daarmee door. Je bent niet alleen en het komt sowieso goed. Het komt altijd beter. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze kleine soort van samenvatting en uitlegvideo. En dan hoop ik dat jullie wat meer begrip hebben en ook wat meer begrijpen wat er aan de hand is. Zodat jullie ook op de streams dat niet meer de hele tijd hoeven te typen van hoe en wat. Zodat het ook wat minder, weet je wel, de streams input of dat ik dan wat minder mee zit tijdens een stream. Bedankt en dan zie ik jullie sowieso bij een nieuwe video de volgende keer. Zeg ik, laters!